De oorlog in Oekraïne houdt ook families in uw regio in spanning. Dat komt heel dichtbij. Voor alle Nederlanders geldt het dus dat ze er heel wat mee bezig zijn. Maar voor u geldt het nog meer, want ja, dan hij die vrouwen die, ja, show die hun ouders weer. Het grijpt je wel aan. De onmacht, alles wat er gebeurt, je kent er niet van. En ook een snijdak in de dienst, de tjagensdienst. Toen ga ik zijn. Het enige wat je doen kan is alle geloven massaal bidden. En toen ga ik zijn. Het massale bidden is misschien sterker dan alle oorlogsmateriaal. Twee zwanen van Meint en Harmke Talsma uiteraard binnen trouwd met vrouwen uit Oekraïne. Pieter met Irina en Tjette met Valentina. De oorlog van Poetin in Oekraïne komt bij de Talsma's dan ook tegen het binnen. Voor de eerste dag doet het nu scheet met voet in de voeten en in de leer. En dat moest eerst opstaan, wat oorzakje. Voordat je een beetje realiseren zelf van wat is er nou gaande. Dat zet me, en het nu nog, zet me vrij wat in de leer. Het draait me vrij wat in het leven om. Heel spannend en denk je, ja, wat kunnen we doen? Wat kunnen we doen? En wat we doen kunnen, ja, dat doen we. Wij hebben net al gauw een aanvraag van een zoon van, want we hebben kleinopvang hier voor Albanië altijd. Van, kan die klein die je nou ha in de score, kan die iedereen kennen? Dus, oor is gewoon maar de vrouw. En ja, 100%. Oorlog in een land wat misschien vier voort lieket, maar relatief dichtbij leidt. En waar dus je squanfamilie leeft. Het is voor de Talsma's net altijd lieke makkelijk. De zwan van Harmke en Meint waaien met haar vrouw in Snits en in Raad. Dus dat is dicht bij huis. Maar de ouders van de vrouwen en de rest van de squanfamilie wennen het alle jaar nog in Oekraïne. Twee Oekraïnse schoondochters, ze zijn direct groot gedeelte getrouwd. Wij hadden er ook 2 keer heen geweest en je hebt de hele familie de kennis mee maken en ik met alle vrienden en kennis eromheen dat je weet in de achtergrond wat er aan familie om je zinnen mij beleeft. En dat zijn dingen, dus dat komt heel dichtbij. Voor alle Nederlanders geldt het dus dat ze er heel wat mee bezig zijn. Maar voor u geldt het nog meer, want ja, dan hij die vrouwen die, ja, show die hun ouders weer. Ik bedoel, die in Snits, die zoon, die had, sinds kwam hem ophalen van de week. En die is hier nou, want die zegt het net meer zitten. Maar ze kwam hij wel net mee. Hierheen. Nee, ik bleef daar. Die had toen ook maar de Oranje Revolutie meegedaan. En die wil net mee. En de zoon daar, die had hem op joen ek voor het leger. Had ik al in oorlog geweest van Georgië. Nou, nu had er hem weer op joen voor een oorlog. Dat hij hier dus al afscheid genomen van de familie. Nou, je moet maar afwachten als je ze wegjoegen. De Talsma's hoop je op vrede en stiep je de Oekraïners ook terug de vlag wapperen te laten.